hele landschap zit vol met sporen waaraan wij kunnen zien dat hier otters zitten. Ik zit hier bijvoorbeeld bij een prachtig mooi looppad en die gaat straks zo richting een duiker. Het bijzondere is dat die otter die hier langs loopt allerlei sporen achterlaat voor andere otters. Er zitten allemaal graatjes in en schubben van vissen. Zoals jullie zien maken otters ook gebruik van de oevervegetatie. Daar blijven ze mooi in verdekt als ze de kant op komen. Je ziet hier dus echt een uittreepplek. Naast alle sporen die we net op het wandelpad tegenkwamen, zijn bruggen in het gebied ook erg belangrijk. En we gaan even kijken of we sporen vinden. Kom mee. Hier zie je een paar hele mooie grote ronde prenten. De kussens zijn heel mooi breed. En vaak als het wat vers is, kun je zelfs de zwemvliezen ertussen zien.